We waren begonnen in kartbaan Leeuwarden en hadden we gehuurd met de hele familie. Ik vond het hartstikke prachtig. En ik had gezeurd aan mijn vader van mag ik nog een keer? Nou, ik bleef gewoon zeuren na die tijd. Laatst moest ik mee in de auto. We gingen naar iemand zijn huis, ik wist niet waar. Ik zag op de oprit een kart staan en ik dacht, is die van mij? Dat bleek wel zo zijn. Nou, ik vind het heel mooi om te doen. De snelheid vind ik echt prachtig en het past gewoon heel goed bij mij. Ik ben Its Ossimus, 13 jaar oud en ik ben een professionele karter. En wat ik wil bereiken is om dit jaar tweede te worden, volgend jaar kampioen te worden. Nederlands kampioenschap, NK. En als dat lukt, zou het hartstikke mooi zijn. En natuurlijk zo ver mogelijk komen in de motorsport. En gewoon winnen. Misschien ook maar eens even iets anders zet. Nou, doos dit net alleenig. Die huid had ik een belangrijke rol, of net? Ja, zeker. Die moet de kart repareren. Jo, moet er ik wat vroeger ha? Ja, zeker. Er zit een heel prototype in zitten. Energie. Juster wie ik net helemaal tevreden met elkaar. Dus waar het zien hoe ik op een bank zitten kon. Want wat is jouw rol als huid? Nou ja, de wedstrijdweekend is het van tevoren zorgen dat alles mij gaat. De kaart perfect ervoor staat. Dus skimmeisje, sleutelen. Wat schip hem je dus van het weekend. Hem coachen van het weekend. Zien dat we die laatste seconden er wat uit persen kunnen. En dan is Jones eten tieren. En dan behoorlijk druk. Kist er wat goed op zitten, maar die huid? Ja, vaak wel. Soms doet hij wel brutaal tegen mij als het niet lukt. Maar ja, daar kom ik wel een beetje overheen. Ik zeg het ook vaak tegen hem, iets rustiger blijven over die kleine dingetjes. Dat is dat fanatisme van zijn huid, hè? Ja. Ja. Je wilt toch zien dat hij voor ons staat. En dat lukt vaak ik wel. Het is teamwork. Dit is duidelijk die sleepkamer. Ja. Wat je weer al hier? Allemaal prijzen hier staan. Ja, die kast ook, allemaal prijzen. Ook veel auto's. Ik ben fan van auto's en zo. Hier ook achter me, hele muur vol hangen. Mijn plan is eigenlijk om deze muur helemaal vol te hebben met Hot Wheels. Dan geeft mijn kamer ook een beetje kleur. Nog eens de magneetmeter erop. Dan geven we een stuk de Mon Petit de Fut. Ja. Dan is wel lekker koers in de auto. Stel je voor, ik zou nou in die kaart zitten. Zou ik dan schrikken? Ja, je gaat wel schrikken, sowieso het optrekken. Dat gaat ook heel snel. En ja, je krijgt wel echt zo'n kick in je lichaam. Dus is ik heel dicht bij de groen. Ja, een centimeter om precies te zijn. En wat is de maximum snelheid? Wat is het hutste wat je op nou te rijden hast? Tot nu toe ben ik 115 gegaan. Dus echt het maximale wat ik kan. Hoeveel? 115 km/uur.